Ik ben vandaag in Schoonhoven. De stad ligt midden in het Groene Hart, aan de noordzijde van de rivier de Lek in de Quimpenerwaard. De stad dankt haar ontstaan aan haar strategische ligging op de grens van Holland en het Sticht Utrecht. Aan het begin van de 13e eeuw werd bij de monding van het riviertje de Zevender een kasteel gebouwd, waarna rondom dit kasteel een nederzetting ontstond. In 1247 werd de naam Schoonhoven voor het eerst genoemd. Enkele decennia later groeide de plaats uit tot een stad. Door de aanleg van grachten, muren en poorten ontwikkelde Schoonhoven zich in de 14e eeuw tot een sterke vestingstad. De stad bloeide dankzij de scheepvaart, handel, visserij, bierbrouwerijen en veeteelt. De centrale haven, het stadhuis en de grote kerk vormen nog altijd het historische hart van de stad. Vanaf de 17e eeuw groeide Schoonhoven uit tot een belangrijk centrum voor zilversmeden en luxe ambachten. Deze traditie leeft nog steeds voort en leverde de stad de bijnaam Zilverstad op. In de 19e eeuw verdwenen veel verdedigingswerken, maar de historische structuur bleef behouden. Ook speelde Schoonhoven een belangrijke rol binnen de oude Hollandse waterlinie, waarbij de stad als strategisch verdedigingspunt Holland helpt te beschermen. Tegenwoordig is Schoonhoven een sfeervolle stad waar eeuwenoude geschiedenis, ambacht en cultuur samenkomen.